Marion neemt ons mee naar de kunststroom in Roerdalen. Nick over de appeloogst van dit seizoen. En Stan gaat naar het Inside the Cage Festival in Meterik. Dit is dwars door Limburg. Goedenavond en welkom bij Dwars door Limburg, het cultuurmagazine van de regio. Met cultuurevenementen, van alles. Nick gaat het zo meteen zelfs over appels hebben. Je bent van alle markten thuis. Je bent er niet weg te slaan, Nick. En Stan is ook hier. Welkom, Stan. Deze zomer zagen we je al in de zomerspecial over muziek. Je vond het zo gezellig. Ja, ik kom graag nog een keertje terug. Ja, namens de muziekkantine. Namens de muziekkantine, inderdaad. Ja. Dat klopt. Ja. We beginnen met Marion. Die kennen we nog van vorig seizoen. We gaan het hebben over de oudste oorkonde van Nederland. Ja, dat klopt. Die wordt tentoongesteld. Of, het is al begonnen in het museum in Torren. En daar is werkelijk waar de oudste oorkonde van Nederland. Ze dateert uit 950, dus meer dan 1000 jaar oud. En er zijn überhaupt een groot aantal oude oorkondes nu tentoongesteld in het museum in Torren. Dat is echt heel uniek, want die oorkondes die zijn, ze zijn heel gevoelig. Ze zijn heel gevoelig voor licht, voor vocht. Ze zijn bijna allemaal op perkament gemaakt. En oorkondes die vertellen ons heel veel over de geschiedenis. Ze vertellen ons iets over de macht die mensen hadden. En die oudste oorkonde uit 950, dat betreft een schenking van de Duitse keizer Otto I. Die later door de paus werd benoemd tot keizer van het Heilige Roomse Rijk. En hij verleent in die akte hij markt- en muntrecht aan een plaats Castellum. En of Castellum, of dat nu Kessenig is of Kessel is, wij weten het niet. En dat wordt verleend aan zijn leenman Ansfried. En dat schijnt dan weer de oom of de vader te zijn, ook dat weten we niet, van Ansfried die tussen 975 en 1000 de abdij in Torren stichtte. Ja, en oorkondes, ja, die bewijzen iets. Of ook heden ten dagen nog, als je een koopakte hebt of je hebt een hypotheekakte. Het zijn echt officiële stukken. En ja, ze zijn een beetje mystiek. In de trant van de middeleeuwen zijn ze tentoongesteld in Torren. Ja. Tot 22 oktober, iedere dag te bezichtigen in het museum in Torren. Ja. Zeker doen dus. Zeker doen. En wat wijst deze oorkonde? Ja, je vertelt waar het dan over gaat. Waarom is die dan zo bijzonder? Omdat het de oudste is? Ja, het is de oudste oorkonde van Nederland uit 950. Ja. Maar er zijn dus verschillende oorkondes te zien. Ja. Ja. En daarin zien we dan ook dat echt een hele stoet van Duitse koningen en keizers en leenheren en dergelijke, die passeren de revue in die oorkondes. Want ja, die hadden het wel voor het zeggen. Torren was belangrijk. Ja. Ja. En nu dus weer. Ja. Dankjewel. Maar ook buiten het museum zijn er nu bordjes opgehangen met QR-codes. Die kun je scannen. En dan hoor je ook alle mogelijke hele interessante verhalen over de geschiedenis van Torren. De moeite waard dus. De moeite waard, zeker. Stan, dit weekend is het zover. Inside the Cage Festival in Meterik. Ja, dat klopt. Jij bent erbij? Ik ben er zeker bij. Ja, dat is mijn geboortedorp, dus dan moet je toch je gezicht laten zien. En niet alleen daarom, maar ook gewoon omdat het super tof is. Wat kunnen mensen verwachten deze keer? Ik zal even kort toelichten wat Inside the Cage is. Dus het is een festival en in de regio Horst en de Maas heeft bijna elk dorp heeft een soos. En die sozen, de jongeren daar, die organiseren festivalletjes. Inside the Cage is sinds een jaar of 7 zijn nu aan de 7e editie aanbeland. Eigenlijk een beetje de traditionele afsluiter van het regionale festivalseizoen. En het mooie aan Inside the Cage is dat ze eigenlijk een hele brede doelgroep trekken. Dus je hebt rock, je hebt techno, je hebt eigenlijk alle dance scenes, gitaarwerk, DJ's. Eigenlijk voor iedereen wat wil. En dat maakt Inside the Cage bijzonder. En veel lokale artiesten ook? Ja. Dus wordt echt specifiek ook wel gericht op artiesten uit de regio. We hebben artiesten uit Horst, Meterik, Venlo heb ik voorbij zien komen. Dus het wordt allemaal wel een beetje dicht bij huis gehouden. Ja. Eerste weekend altijd van oktober, dus dit weekend dus. Ja, dat klopt. Ja. 1 dag, 2 dagen? 1 dag inderdaad. Op?
Zaterdag. Dus. Ja, natuurlijk. Leuk. We horen natuurlijk vast en zeker hoe dit... Ja, daar doen we nog een verslagje van, zeker weten. Leuk. We blijven bij de muziek. Nick, Joekskapelle. Ze hebben het zwaar omdat er niet heel veel aanwas komt. Ja, en daarom hebben ze de Joeks Academie ingesteld. En met als doel dat iedereen kan leren truiten. Met als doel dat iedereen zich dan ook weer aansluit bij een Joekskapel. En ik weet niet of het nou minder belangstelling is omdat het een soort vrijwilligerswerk is. Maar ik denk dat ze dan gewoon weer een podium bouwen van... hey, dit is een keer weer de aandacht. Een Joeks Academie. Ja. Of academie. Academie, hè? Ja. Hoe je het wil noemen. Ja. Laten we even kijken hoe dat eraan toe gaat. Ja, dat hebben we al een scenige. We hebben nog een orkest. Nou, dan hebben ze het net kunnen huren. De eerste geluidjes komen eruit. Maar is het heel moeilijk? Nou, ik vind het best wel moeilijk, ja. Ja, tuurlijk, het is moeilijk. De moest onderaan beginnen en iedereen komt natuurlijk binnen van ik wil een toon blazen. Dus dan gaan we ook hier. Gewoon lekker even patuurtjes blazen. Heel goed spelen ken ik nog niet. Dus het is best goed dat dit nou opgezet is. Dan ken ik het leren en kan iedereen het leren. Wat we hier doen zien met de Joeks Academie is op een vrij makkelijke, laagdrempelige manier mensen truiten te leren. Niks met ABC-diploma's. Natuurlijk, dat is wel moeilijk als je dat kent, maar voor een Joekskapel is dit zat. Ik kom ook uit dat wereldje en ja, dan wordt dat dubbeltje nu eens een kwartje, maar de kind wel veel plezier hebben als een dubbeltje. Plezier hebben de Joeks Academisten zeker. Zo heeft iedere deelnemer een bijzondere motivatie om te leren omgaan met een blaasinstrument. Nou, we slijpen met de vasteloven al 2 jaar een truitje mee en we kennen er allemaal helemaal niks van. En af en toe komen mensen wel naar ons toe en vragen van, hey, speel eens even geschet. Ja, dat klinkt er nergens naar. En toen zag ik dit berichtje van Jan Gatsen voorbij komen. Toen dacht ik van, ja, dat is mijn kans. Ik ga hier meedoen en dan hopelijk aankomende vasteloven kijk misschien zutjes aanspelen. Nou, we hebben een Joekskapel met een paar vrienden. En we hebben zelf al een half jaar tot een jaar geoefend. Maar eigenlijk kwamen we niet verder als lang zoals leven. En ja, toen kwam dit eigenlijk op het spaad en dachten we, nou, dit komt eigenlijk perfect om te oefenen voor bijvoorbeeld de nieuwe vastelovend, de volgende. Joekskapellen zien, ja, net wie de grote verenigingen hebben, lastig. En met name Joekskapellen zien al opgehaald om te bestaan, omdat er geen aanwas kwam. En die aanwas die willen wij eigenlijk hier gewoon maken. Als het aan Gatsen ligt, blijft het dan ook niet bij het huidige aantal deelnemers. Iedereen die zich nog wil aanmelden voor de Joeks Academie is welkom. En aankomende vastelovend kunnen we verwachten met een Joekskapel of dat te vroeg? Als de Joeks Academie zijn werk uit, dan zien wij te vinden daar, ja. We hopen het. Ik hoop dat het helemaal wel goed gaat komen. Dat is goed, de helft. Nee, hè? Ja, zo gaat dat bij de Joeks Academie. Ja, nee, ik denk dat dat iets voor jou is, Nick. Ja, je ziet het, hè? Omdat het laagdrempelig is en zonder gêne. Ja. Ja. Allebei wat jij niet hebt. Ja, maar er kunnen nog leden bij, Bart. Dus ik zag maar 4 personen, dus de nummer 5. Lijkt me wel blazen is wel lastig, toch, Stan, denk ik? Ja, ik denk aan dat je muziek bent. Voor mij wel, in ieder geval. Ik vind het super mooie instrumenten, maar ik heb zelf ooit een blauwe maandag bugel gespeeld vanuit de basisschool. Het was niet helemaal mijn ding. Nee. Nick, denk je dat dit succes gaat hebben? Zeker weten, ja. Nogmaals, omdat het heel laagdrempelig is. Je hoeft er geen noten voor te lezen, denk ik. Het is, ik denk, qua opzet voor richting carnaval, richting vastelovend. En ik denk, mensen met een biertje op, die letten niet op een vals nootje. Nee? Als het maar joeksig is, hè. Ja. Ja. Joekskapel. Ja. Ja, er zouden zo'n initiatieven meer er moeten zijn, zo'n Joeks Academie. Ja, zeker. Het is wel een beetje aan het verdwijnen natuurlijk, het fenomeen Joekskapel. En wat je zegt, wat is er nou leuker met een gezellig biertje met carnaval? Juist als net die nootjes niet helemaal perfect zijn. Dat geeft toch wat extra schwung aan de carnaval, denk ik. Dus opgeven kan nog, Nick. Zeker weten. We gaan naar de kunststroom in Roerdalen-Wassenberg. Die is komend weekend. Ja, zaterdag 7 en zondag 8 oktober. Dan gaan op 15 verschillende locaties 85 kunstenaars uit België, Nederland en Duitsland die gaan exposeren. Er zijn een 15-tal galerieën zijn geopend.
Maar het mooie ook is, je komt op plaatsen die normaal vaker gesloten zijn. Zoals, ik noem Landgoed Hoosde in Sint-Odiliëberg, Kasteel Friemerson in Sint-Odiliëberg, maar ook een boerentuin in Meelik. Kasteel Dalenbroek doet ook mee. En je kunt dat allemaal ontdekken op de fiets. We gaan even kijken, Ruud Snijders vertelt erover. Oké. En die laat ook die mooie plekjes even zien. Ja. We staan hier op Kasteel Montfort, een van de 15 expositielocaties van Kunststroom Roerdalen-Wassenberg. Een groot internationaal kunstevenement wat komend weekend in de genoemde gemeentes wordt georganiseerd. We hebben dus 15 mooie locaties, bijzondere en historische gebouwen, waar ongeveer 85 kunstenaars hun kunstwerken exposeren. Daarnaast hebben we ook nog 11 kunstenaars uit de gemeentes die hun atelier openstellen voor bezoekers. Dus een heel uitgebreid programma waar u een grote diversiteit aan kunst kunt bekijken. Inmiddels is Kunststroom zo'n groot evenement dat het hele weekend wel echt nodig is om de meeste locaties te kunnen bezoeken. En zelfs dan denk ik dat het lastig wordt om ze allemaal te kunnen meepakken. Daarom is het denk ik wel belangrijk vooraf een goede keuze te maken wat je wil zien. Op onze website staat een uitgebreid overzicht van alle kunstenaars en alle locaties. Dus je kunt van tevoren goed bekijken waar wil je per se naartoe. Door het grote aantal kunstenaars wat deelneemt is de variëteit aan kunst natuurlijk ook heel groot. Dat gaat van aquarellen, olieverfschilderijen, beeldhouwwerk, bronzen beelden, beelden van ijzer en steen, noem het maar op. Het is echt een heel divers palet aan kunst dat getoond wordt. Ja, daar zag ik ook het boek liggen en je hebt ook de flyer hier voor je. Ja, op de flyer daar staat onder andere de fietsroute. En er staan ook de locaties allemaal op waar de kunstenaars exposeren. En het is, zoals in het filmpje al werd aangegeven, best wel handig. Het zijn er heel veel. Ja. Het is best wel een lange route als je hem 1 dag moet doen en kunst bekijken. Dat gaat je niet lukken. Dus ja, ik adviseer dan ook, kijk op hun website www.kunststroom_rw. Of Google gewoon op Kunststroom Roerdalen, dan kom je er ook vanzelf bij. En kijk welke kunstenaars spreken het meeste aan. En bepaal aan de hand daarvan je route. Ja, want inderdaad, is het misschien te behappen. Want, 85 is enorm veel. Dat zijn er ontzettend veel, ja. En het is dus wel 2 dagen. En 2 dagen, iedere dag, dus zaterdag en zondag, van 11 tot 5 uur. Stap op de fiets. Het weer wordt goed. Het mooie is natuurlijk dat die op die bijzondere locaties te zien zijn. Dat maakt het daar kom je normaal niet altijd binnen. Ja. Of buiten. Nee, we noteren hem. Ja. Ga je zelf? Ja, wie weet. Ik zou ze heel goed kunnen. Ja, lijkt me wel... Leuke plannen voor het weekend. Leuke plannen voor het weekend, ja. Wat ook kan, is naar de expositie van Humberto Tan, Nick, in Maastricht. Ja, heel bijzonder. De afgelopen 3 jaar reisde Humberto Tan door het land en hij interviewde meer dan 100 personen van 100 jaar en ouder. En tijdens na het fotograferen stelde hij natuurlijk wat levensvragen aan die mensen. En allemaal dezelfde vraag over geluk, angsten, levenslessen en toekomstdromen. En ook vroeg hij om gezondheidstips. Hoe word je nou zo oud? En het resultaat is een prachtige verzameling, 408 bladzijden tellende boek. En het schetst een prachtig tijdsbeeld van de afgelopen eeuw en levert verrassende inzichten. Dankzij tienduizenden jaren aan levenswerk natuurlijk. En ook daar had je natuurlijk de vragen van... sorry. Ja, hoe kan het dat iemand zo oud wordt? Hoe oud? Je weet het zelf, want je moeder is... Mijn moeder is inderdaad 103, bijna 103,5. En nog redelijk gezond, moet ik zeggen. Alleen afgelopen weken een enkel breukje in verhouding met wat je dan op die leeftijd allemaal kunt krijgen. Dus in verhouding is dat weinig. Wat is de gouden tip? De gouden tip? Dat heb je wellicht ooit gevraagd aan je moeder. Ik denk gezond eten, opgegroeid op een boerderij. Ik denk wat weinig zorgen. Het leven nemen zoals het komt, denk ik. Ja. En het is natuurlijk wel genetisch ook bepaald. Hè? Haar zussen werden ook 103, haar broer 100. En dus het zit een beetje in de familie. Ja.
ja, we zien aan jou ook niet dat jij... Tenminste, alles, de hele studio valt in elkaar. Ja. Oh. Kunnen we door? Oh, dat was jij. Oh, dat was gewoon de pieper. Oh. Oké. Waar is er brand? Nee, dat was OVD. Oké, nou gelukkig. Genoeg? Ja, ik was naar een afronding bezig, maar die ben ik nu een beetje kwijt. Maar ja, oh. Goed. Ja, waar kunnen we hem zien, ik? In het Fotomuseum aan het Vrijthof in Maastricht. Ja, de foto's niet helemaal. We weten dat Humberto Tan goed kan fotograferen aan het perfecte plaatje. En we weten ook dat jij er ook hartstikke goed uitziet. Dus jij wordt ook wel best oud, Nick. Want het ziet er prachtig uit voor een absoluut 73 jaar. En de foto's zijn allemaal in zwart-wit. Ja, nou ja, je bent er perfect voor gekleed. En, we blijven een beetje bij het verleden. De musical Rowan Christian Heze, die komt eraan. Daar zijn ze al de hele tijd mee bezig voor de voorbereidingen. Ja, dat klopt, inderdaad. Hoe gaat het ermee? Lekker. De kaartverkoop die loopt heerlijk. 17, 18, 19 november wordt die opgevoerd in de Schouwburg. En het is een geweldige nostalgische samenkomst van verenigingen en acteurs. Dus dat is supermooi. We gaan even kijken naar een kleine impressie. Het is geschiedenis, het is muziek, het is dans, het is een fantastische cast en een nog betere fanfare. Het is een combinatie van dat alles en het een versterkt het ander. Ik kan er een uur over doorgaan. De band Rauwe Heze die heeft zijn naam natuurlijk niet zomaar verzonnen met Scrabble. Dus ze hebben echt in de archieven gekeken wat is nou de oudste bewoner of één van de oudste bewoners van Amerika geweest. Daar waren er 5. Uit die 5 hebben ze gekozen. En er kwam er eentje uit. En dat is het mythische figuur Christian Heze. Later werd hij de Rauwe genoemd. Rauwe Heze. Het was zo'n lieve jongen. Het was een hele lieve jongen die verliefd werd op de plak. Daar ook eens gaan wonen met zijn lief. Totdat het misging. En toen was hij niet meer zo schattig, maar eerder rauw. Hoe dat is gekomen, dat moet je echt in de voorstelling gaan beleven. Het komt natuurlijk af van het Icoon, het boek van Jan Philipsen. Dat is de oud-bassist van Rauwe Heze. Hij heeft Icoon geschreven en aan de hand van Icoon, met Icoon als inspiratiebron, zijn wij gaan kijken hoe kunnen wij nou vertellen wat dit voor verhaal is. En als je denkt fanfare, nee, dit overtreft alles. Dit is een fanfare zoals ik nog nooit heb meegemaakt. Het is filmische muziek die je grijpt als een golf bij je strot. En die versterkt het verhaal enorm. Ja, je moet gewoon komen kijken. Ik heb er anders geen woorden voor. Doe maar rustig. Ik denk je even kan kalmeren. Neem een wat of zo. Ik ben hier nu iets meer dan een jaar ben ik dirigent voor deze prachtige club. En ze hebben grote doelen gesteld. Ze hebben natuurlijk ook een grote historie. Moeilijke tijden achter de rug, coronaperiode. En dit is eigenlijk weer een joekel van een evenement wat door zo'n kleine vereniging, of in ieder geval een vereniging in een kleine gemeenschap georganiseerd wordt. En het is een enorme mijlpaal. Ik denk dat we vooral iets kunnen verwachten wat we van Fanfare Sint-Cecilia eigenlijk altijd gewend zijn geweest, namelijk concertmuziek. Dat is iets waar ze goed in zijn, waar ze ook groot in zijn geworden. Wat we zeker niet hoeven te verwachten is alleen maar Rauwe Heze medleys of Rauwe Heze bewerkingen. Zeker niet. We hebben ervoor gekozen om het hele theatergebeuren te ondersteunen met goede filmische muziek. Muziek uit het concertrepertoire, grote aansprekende composities die het verhaal gaan versterken. Dus origineel repertoire voor fanfareorkest. Ik denk dat het belangrijk is dat een publiek weet en ook weer kan ervaren met deze theatershow dat een fanfare echt niet alleen maar marsmuziek is met Sinterklaas inhalen, Koningsdag opluisteren. Maar dat het spelen in een muziekvereniging als deze, dat een veel diverser programma en repertoire met zich meebrengt. En wij hopen dan ook dat door middel van deze theaterproductie dat we een breed publiek gaan bereiken. Nou, gezien de kaartverkoop lukt dat heel aardig. En dat we die mensen ook met het gevoel naar huis sturen dat een fanfareorkest enorm divers is in speelstijlen. En dat het beslist niet het oudballige imago heeft wat veel verenigingen of veel luisteraars misschien denken dat het heeft. Want ik denk dat een amateurmuziekvereniging zeker op dit niveau met deze ambitie in 2023 veel meer te bieden heeft dan alleen maar marsmuziek en straatoptredens. Ja, Marion, dat was mooi, hè? Dat was schitterend. Ja, echt een mooie. Ja, lijkt me echt mooi om mee te maken in november.
november inderdaad in de Schouwburg Venray. En het mooie is inderdaad dat daar de fanfare van Amerika bij zit. Dus dat is allemaal heel erg ook op het dorpje Amerika geënt. Het boek waar de musical op gebaseerd is ook geschreven door Jan Flipsen, oud-bassist van Roanese. Dus zo komen een paar hele mooie componenten bij elkaar tot een hele mooie voorstelling. Inderdaad. Soms lijkt... in Volendam heb je ook zo'n muzikaal dorp, muzikale stad. En zo hoort Amerika eigenlijk ook op dit gebied. Heel klein en daar zitten dus heel veel talenten. Er komt heel veel talent vandaan. Inderdaad, in de regio is volop talent aanwezig en dat steeds steekt er weer een bandje of een vereniging de kop op. En zo blijft het gemeenschappelijke muzieksleven eigenlijk altijd wel lekker draaien. Zit het hem daar ook in, dat dat ook door blijft gaan daardoor? Ja, dat wordt ook wel een beetje van generatie op generatie overgegeven, heb ik het idee. Ja. Leuk. Binnenkort dus, en volgens mij spelen ze steeds uitverkocht. Hè? Raakt het steeds uitverkocht, dus steeds weer een nieuwe voorstelling erbij. Ja, laten we hopen dat het zo lang mogelijk door kan gaan. Ja. Heel erg leuk. We gaan naar de korte ronde. We beginnen bij jou, Stan. Het project MK Studio. Yes, ja, we hebben met de muziekkantine weer een nieuw projectje opgezet. Waar we in het verleden veel muziekkantine-weekenden hebben georganiseerd, willen we nu weer een extra stapje gaan zetten. Dus muzikanten die we voorbij hebben zien komen zijn door de jaren heen wat professioneler geworden. En we willen ook met hen een beetje meegroeien. Dus wij hebben bandjes uit de regio de kans gegeven om zich aan te melden voor MK Studio. Nou, wat is MK Studio? Eigenlijk heel simpel gezegd. Wij bieden muzikanten studiotijd in Grubbevorst bij Studio Paulus. Tegen een zeer laag tarief. Want studiotijd vaak, als je dat professioneel aan wilt pakken, moet je als beginnende artiest met crowdfunding werken, met sponsoring. En we willen juist eigenlijk dat traject een beetje voor zijn en beginnende bandjes al een kijkje in de keuken geven. Mm-hmm. Ja. En daardoor ze weer echt nieuwe ervaringen op laten doen? Ja, ze mogen inderdaad een nummer opnemen. Dus echt een professioneel nummer wordt daar opgenomen, helemaal gemixt. En ze worden een beetje wegwijs gemaakt in de wereld van de studio eigenlijk. Ja. Dat is voor velen natuurlijk ook onbekend. En misschien ook nog wel een drempel om iets op te nemen ooit. Ja, precies. Ja. Dus we willen een beetje in die behoefte voldoen, zodat we eigenlijk weer in de regio een extra... professionaliseringsslag wil ik niet per se zeggen, want het mag natuurlijk ook hobby zijn. Maar voor degenen die dat willen we die optie wel bieden. Ja. Zijn die bandjes al bekend die meedoen? Ja, zeker. En die hou ik nog even voor me. Die kom ik laten zien in de volgende keer dat ik hier op bezoek ben. Ja, leuk dan. Ja. En dan gaan we zien hoe dat allemaal zo werkt. Juist. Leuk. Ja. Marion, oktober is ook de maand van de geschiedenis. Ja. De maand van de geschiedenis. Nou, daar is ontzettend veel toen. Dit was een kort rondje. Ja. Of jullie heel veel? Nou, ik kan heel veel praten ook. Ja, heel veel. Nou, wat kunnen we allemaal doen? Het thema dit jaar is Eureka. Ik heb het gevonden. En wat is dan nu leuker, ook voor de jeugd, om op ontdekkingstocht te gaan en schatten te zoeken. Dat kan bijvoorbeeld heel modern met de smartphone. Je kunt bijvoorbeeld archeoroutes op je smartphone downloaden. En dat kun je fietsen, dat kun je wandelen. En dan kom je op plekken. En dan geeft die smartphone even een seintje. En dan gaat een virtuele archeoloog je van alles vertellen over wat daar gevonden is en de geschiedenis van die plek. Ontzettend leuk om te doen. Of je kunt ook de Liberation Route, dus de weg die onze bevrijders in 44 en 45 hebben gelopen, kun je ook nalopen. Maar loop je liever met een gids, dan zijn er in deze maand van de geschiedenis ook heel veel wandelingen met gids. Op 19 en 26 oktober in Roermond op de markt om 1:30 start er een wandeling met gids Eureka. De archeologische vondsten in Roermond. Op 15 oktober in Torren is er Eureka, het Witte Stadje Torren. Ja, uiteraard. Uiteraard. En op 22 oktober is er een Steven Sweerden themawandeling. Op campagne met Oranje. Want de Oranjes hadden wel een hele bijzondere band met de heren van Steven Sweert en Oheyenlaak. Nou, dat wordt daar ook door een gids uit de doeken gedaan. Op 15 oktober kunnen kinderen weer gaan snuffelen in het museum in Stevensweert. En daar kunnen ze op zoek gaan naar zilveren bekers, gouden munten, grote mammoetanden. Nou, wat vindt een kind nu nog? Goeiedag. Maar je zou ook nog onderzoek kunnen doen naar je eigen geschiedenis. Wie zijn mijn voorouders? En dat kan in Weert op zaterdag 14 oktober in het
erfgoedhuis Weert. Daar kun je dus op zoek gaan van wie zijn mijn voorouders en hoe kan ik zo'n stamboomonderzoek gaan doen. Nou, verstandig is dan om zoveel mogelijk personalia van je familie mee te nemen. Liefst het trouwboekje van je overgrootouders of zoiets. En dan kunnen daar vrijwilligers je helpen zo'n zoektocht op te starten. Maar er is dus heel veel te doen. En misschien hebben mensen het al zien liggen. Ik had er eentje meegenomen. De maand van de geschiedenis. Ik denk in boekhandels, bibliotheken. Nou, in elk geval bij de VVV informatiepunten. En daar staat eigenlijk heel veel in wat door het hele land te zien is. In de maand oktober. Ja. Dankjewel, Marion. Nick, ten slotte, je vertelde al voor de uitzending... sappig en hard, daar hou je van als het gaat om appels. Zeker weten, als er een appel gegeten moet worden naar mijn smaak... moet die zoet, sappig en hard zijn. Ja, niet die melige dingen. De vraag is natuurlijk, hoe is het dit seizoen bij de appelboomgaarden? Nou, we zijn even gaan kijken bij iemand uit Schimmert... en met name Wiel Leunissen. Hij is zo bang dat appelsoorten uit gaan sterven. En hij heeft als hobby dan meer dan 100 verschillende soorten appels in zijn boomgaard staan. Waarvan er 20 zelfs uit Limburg komen. Dus hij wil daar gewoon een beetje in stand houden. En hij plukt zijn appels nog lang niet. Want hij vindt, hij moet helemaal uitgerijpt zijn, een appel. Maar de commerciële bedrijven die gaan natuurlijk nu al plukken. En die laten de rest van het rijpen natuurlijk over in de tijd dat ze in de supermarkten of elders liggen. Dus Wiel Leunissen heeft een hele mooie hobby. Hij houdt 100 appelsoorten vast in zijn boomgaard. Heel bijzonder. We gaan even kijken hoe dat eruit ziet. Sappig? Ja, best wel te eten, hè? De appeloogst is begonnen, maar dat wordt waarschijnlijk gedoeld op de professionele teelt in deze boomgaard of in onze boomgaarden in het zuiden. En dan heb ik het over Limburgs cultureel erfgoed, de Hoogstamboomgaard. Daar luistert dat niet zo strikt, want een grote diversiteit aan soorten. De Schone van Moorveld, Schimmerts Rozenblaadje en zo zijn er nog wel een aantal. En dat aantal loopt in de fruitboomgaard van Wiel Leunissen op tot meer dan 20 appelrassen. Wiel verzamelt al bijna zijn hele leven fruitboomsoorten. Van appels tot peren en abrikozen. Intussen heeft Wiel al meer dan 100 soorten verzameld. Ik verzamel die voor te bewaren, voor het nageslacht, die rassen te bewaren. Want het is namelijk zo dat er zijn wel veel soorten aangeplant, maar van enkele soorten, typisch Limburgse soorten, die zijn dan aangeplant. Maar er zijn ook een heleboel rassen vergeten. Dus daarom aanplanten, nieuwe bewaren, aanplanten en verder vermeerderen. Dat is het. Wat is er nou zo bijzonder aan die Limburgse appel? Aan de Limburgse appel? Wat is er zo bijzonder aan? Ja, het bijzondere aan deze appel. Nou, in het algemeen de Limburgse appel? Algemeen. Dus op een gegeven moment selecteert zich dat toch uit, dat ze op een gegeven moment die Limburgse rassen, dat dan de beste overblijven. Remmershokker Kroonrenet. De naam zegt het al, Kroonrenet, een heel schoon kroon. Een heel schoon kroon met een schoon broeding aan de achterkant. Een heel schoon appel, hij wordt niet te dik, dus het is ook gemakkelijk in de hang te houden voor de kinger en heel smakelijk. Naast de vele appelrassen heeft Wiel ook veel perensoorten in zijn boomgaard. Van sommige laat de oogst nog wel even op zich wachten. Heel lekker, die is pas riep met nog kerstmis. Bijzonder goed. Die vingsten bieden nog eens. Kijk, na kerstmis pas? Na kerstmis pas. Na kerstmis toch, dat kan toch niet? Dat weet ik niet. Je bent de appelkenner. Ik weet niet of je ooit in Duitsland kreeg je een teller met Weihnachten, met kerstmis. Er zaten noten, allerlei vruchten op. Er zaten inderdaad ook appels op en die waren overheerlijk. Dus die man heeft misschien wel gelijk dat met kerstmis de appels pas echt rijp zijn. Ja. Hoe heb jij ze het liefst, Marion? Nee, niet zo rijp. Nee. Inderdaad, liever fris en hard en sappig. Ja. En wat is jouw favoriet? Als dan toch het rijtje afmaken. Lekker een Granny Smith of zo. Lekker. Ja. En jij zelf, Nick, heb je een... Nou, ik heb in de gaten dat er steeds meer merken bij komen en andere benamingen. Ik denk dat de Granny Smith al wat ouder is. Nu hebben we Pink Ladies. Ja. Ik vind Delbaar vind ik heel lekker. Oh, kijk. Ja, Delbaar.
Ja, je hebt nu zelfs de mini-trees die je op je balkon kunt zetten. Hè? Dus die kun je dan ook lekker plukken. Wanneer het maar hard, sappig en... En rijp is. Overrijp, ja. Tot zover deze boeiende informatie. Nick is overal voor in te huren. En dit was ook dwars door Limburg. Toch ben je er volgende week weer, Nick? Zeker weten. Nou, Marion, Stan, bedankt. Het was een gezellige uitzending. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En wij in ieder geval wel. Volgende week zijn we er opnieuw. Graag tot dan. Heel goed weekend.